De vakbond FNV Bondgenoten dreigt met acties bij de Gasunie wanneer voor zaterdagavond niet op de eisen van de bonden ingegaan wordt. FNV Bondgenoten wil een tegemoetkoming voor de gestegen ziektekosten en een vergoeding voor medewerkers van de Gasunie die onregelmatige diensten draaien. Ook ziet de bond niets in het idee van de Gasunie om het hogere personeel de keuze te geven om uit de cao te treden. Zo zouden mensen met dezelfde functie verschillend beloond worden. OogTV heeft vanaf dinsdag een plek in het digitale televisieaanbod van kabelexploitant Ziggo. OogTV is niet alleen in de stad Groningen te zien, maar ook in 13 andere gemeentes in de provincie Groningen. OogTV is vanaf volgende week te vinden op kanaal 950 van Ziggo. De Hapitaria wordt dit jaar gevestigd in een voormalig Chinees restaurant aan de Herenweg 1. De Hapitaria is een tijdelijk restaurant dat gerund wordt door leden van de christelijke studentenverenigingen in de stad. De opbrengst gaat naar goede doelen. Dit jaar gaat er geld naar projecten in West-Darfur, Ghana en Somalië. Het restaurant is open van 17 november tot 17 december. GroenLinks wil van het stadsbestuur weten of de Bessemoerstrook in de Tuinwijk een groene invulling krijgt. GroenLinks stelde vragen na een uitzending bij OogTV, waaruit bleek dat geld voor de Bessemoerstrook bij de gelden voor de wijk Paddepoel terecht was gekomen. GroenLinks wil weten hoe dit kon gebeuren en wat de gemeente sowieso gaat doen om het groen dat verdwenen is door bouwplannen in de buurt te compenseren.